Groen op Dokkum bij RTV NOF wordt mij mogelijk maken door Kabel Noord. En Albert Heijn, Dokkum en dan Woord. De mensen die dwaanden binnen maar de taarriedings van Koningsdag, ja, die treffen het deze week. Het is sinneskin waar en dat betekent tijd voor ijs. En net alleen nog maar lekker is. Maar echt praktisch ijs en dat weet je van de Mondelijn op de ziel. In 1986 riede de toen nog prins Willem-Alexander de Alversterrentocht. Op het keerpunt in Dokkum dat hij toen een stempel kreeg, leidt Manjek waar hij is. Een echte ijsbaan, maar dan op het ponton in het wetter midden in de stad. Genoeg werk, dus daar kan ik wel bij helpen. Waar wilt u hem hebben? Tot het einde. Ja. En dan, ja, en dan zetten we hem hier zo neer. Zet hem maar neer. Ja. En dan laten we hem zakken. Kijk. Nou, dat ging best goed. Ja. Ja, Wiebe Bramer, u bent van IJsworld. Jullie leggen deze hele ijsbaan, een echte ijsbaan, maar ja, natuurlijk niet helemaal echt hier. Het lijkt me best een hele klus. Ja, het is een mooie klus. En zeker voor zo'n mooi project. Als je voor Koningsdag en voor het doel en dan op deze mooie plek, maakt het heel bijzonder. Ja. Want het komt echt ijs hierop te liggen. De zon schijnt, het wordt vanmiddag ook 15 graden. Hoe hou je nou dat dat ijs ook echt ijs blijft? Ja. Nou, we leggen meerdere ijsbanen in de buitenlucht, maar meestal wel in de winter. Dus als het dan wat warmer is, dan gaan we iets meer koelvermogen in de ijsbaan stoppen, zodat we het goed koud kunnen houden. Hoe bijzonder is het voor jullie dat jullie nu eigenlijk een ijsbaan aan het opbouwen zijn waar misschien straks wel de koning een stukje op gaat schaatsen? Ja, dat is heel bijzonder. Dat maakt het heel speciaal voor ons ook om hier de ijsbaan te mogen plaatsen. En ook deze plek, wat natuurlijk echt een iconische plek is voor schaatsliefhebbers, is heel speciaal. Nou, ik denk dat we maar snel weer aan het werk moeten, want er is volgens mij nog genoeg te doen hier op het ponton. Ja, we kunnen nog even aan de slag. En voor die echte ijsvlier moest zelfs de sluis bij Dokkum en Nijessiel sluiten. Ja, dat is echt wel heel bijzonder. Als wij dit kunnen, en ja, dit is natuurlijk een heel bijzonder moment, ja, dan willen we natuurlijk graag ook een bijdrage leveren. En dat doen we heel sporadisch, maar bijvoorbeeld ook als er een echte vorstperiode is en we krijgen de kans op een Elfstedentocht, ja, dan zetten wij ook de gemalen stil als het ware, om te zorgen voor een mooie ijsvloer. Dus dit is eigenlijk om een beetje die link, die knipoog te maken naar de Elfstedentocht. De koninklijke familie komt mandieven zelfs in een bus naar Dokkum toe. Maar koning Willem-Alexander riet zelfs eens altijd in een mooie luxe Audi. En ik wou het in een kopie daarvan rieden. Ja, zei je het, hè? Doorriepen. Dank u wel. Deze auto, dit is een van de eerste Audi A8 die verlengd is. Toen deze auto zo'n beetje kleer wie, daar is een jonge man om werken. Het had een hele soort werkwest. En je moet je voorstellen, ja, die auto is toen uit vorig pensioen. Ik denk, onze koning had erin zitten. Die had even op die achterbank zitten, stel ik me zo voor. En die had uiteindelijk zijn, deze auto die is me sabot naar het zin, door me maar exact dezelfde auto. Vloeiend, hè, vlekkeloos. Soepel is wat. Maar ze veel hoe vermogen nog erin zit. Hè? En dit moest natuurlijk echt snel kennen, hè? Bij een noodgeval, Ja. dan moest je natuurlijk echt snel weer uit, maar de koning zich snel uit de voetmaatje kennen. En ja, al die eigenschappen, het is zijn auto. Ja, eigenlijk vanuit de boetenkant kun je voeten dadelijk zien, het is wat oorzaak. Klopt.
Ja. En dat is benamelijk het middenstuk, begreep ik? Ja, het is het middenstuk. Je kunt heel duidelijk zien hoe ze de auto verlengd hebben. Dus juist hier eigenlijk het deel wat er tussenin maken is. En dat is eigenlijk het stuk eigenlijk wat de auto extra verlengd is. Ja, nou, die extra romte die zullen. Ik ken makkelijk de voeten onder elkaar dan. Ja, is heel belangrijk. Romte heeft nodig. Ook voor het bureautje, was het uitklappen kist. Oh. Dus als je denkt, ik wil onderwijzen, wil ik nog wat werkzaamheden verrichten, dan kan dat met het bureau. Die kist verlengen, daar kist de laptop op zetten, kist die pen er mooi onder. Hè. Ja, er even met die in vogelvlucht wat snel doorheen. Als je zegt van, goh, ik wil even helemaal privé zitten, dan kun je de wand omheen zetten, dat is juist hier gebeuren. En dan heeft een wand die helemaal dicht is, geluidsdicht. Zegt, ik wil toch nog wat contact hebben met mijn chauffeur, ik wil vooruit zien kennen. Dan kun je op dit knopje drukken en dan just ik heel mooi het glas open gaan. Dus het is open en ik doe hem nog een keer dicht. En dan blendeert het raam. Wel een jaren wil ik net, maar ik kan wel gewoon lekker vooruit zijn. Exact. Goed, maar dan ben we nog net uit, jongen. Als zij van, goh, ik zit privé, ik heb even een rustig moment. Ik wil even een tafeltje hebben. Dan hebben we dat hier, kunnen we uitklappen. We hebben hier een koelkast, die kunnen we hier op de waan. De champagne. Oh, De die champagne. gooit er nog in. Ja, champagne leidt er nog in. Die kunnen we koud zetten op de tafel. En er komt wat glasjes bij. Dat doen we nou natuurlijk net. Nee, Er gaat iets van helaas. Dus die smieten we weer in de koelbox. En wat is nou je favoriete onderdeel? Oh, dat weet ik eigenlijk net. Ik moet hem nog verkennen. Dan zien wat ik het allerfijnste vind. Ja. Ik moet zeggen, de massage-instelling, ik vind hem heel fijn. Nou, dan ga ik dat eens even bezitten. Ja, maar ik zit voorlopig nog steeds achter het stuur, hè? Ik zit daar net achterin. Dus, Klopt, maar we moeten nog wel weer om de dokken. Dus ik denk dat ik even de eigen tegen toch en even lekker mezelf prinses zwaan. De professionals zijn dus drukdwaande, maar net alleen nog zij. De ondernemers en bewoners binnen echt dwaande met de laatste tarriedingen. Ja, maar dat is juist wel leuk, want Jo bent drukdwaande met het hemeljen. Ja, klopt. Dat klopt helemaal. De mandje is klaar voor Koningsdag. Ja, en de ramen moeten er zon een beetje skin wezen. Ja, alles met skin en alles met oppoetst. Dus dat is helemaal weer. Dus we gaan gewoon lekker los en mijn mandje is gewoon prachtig. Dus komen hier los, dus we hebben er zin in. Ja, want wat zul je hem dan? Zul je hem hier vaststaan dat de koning je del in? Zeker, we zijn hier maar 8 uur ben we hier al. We hadden ontbijtje mee, de make-up mee, want de meidje we wel op. Toen rij je een shirt om, we gaan een heel speciaal shirt maken van Nio Sorido bij Demi en bij Dokkum. Dus nee, we gaan er helemaal los mee. Ja, kun je je bijna vaststellen dat hij dan binnen 3 meter eigenlijk je del rint? Nee jongen, ik vind het hartstikke spannend. Nee, helemaal leuk. Ik hoop dat ik hem een hoorjaan kan. En even een hallootje, maar en oors, het feestje alleen is al hartstikke leuk. Slacht het wat met de vlaggetjes? Volgens mij komt het helemaal goed. Oh, je hulptroepen, dus mag goed komen. Ga je maar zin hoor? Ja, zeker. Ja, oh ja, volgens mij. Hè? En Wils Dokkum hield iets meer verroerd. We direct hield iets meer dieken afzet. En dat zorgt voor uitdagings. Ze moet de buurt zorgen een alternatief vinden voor de auto, maar daar moet meer hoor. Dit weer kroon op Dokkum van Joert. En we eindigen als alle dagen met zorgen koning, Bouke Koning. Dan binnenkomen terug de poorten, dan is daar het broersplak. Dat maakt je alweer ondernemers een groot kunstwerk. En hier is dan het moment suprem. Want hier achter mij worden de selfies maken met de koning. Selfie time! De ultieme test. Hoeveel selfies kunnen we hier maken? Ja, Tieren. Ja, leuk! Selfie! Ja, machtig. Dank je. Daar gaan we. 1, 2. Machtig. Hey! Toch slagen.